Toen Galilei in de 17e eeuw ontdekte dat de aarde om de zon draaide in plaats van omgekeerd, was dat voor veel mensen een grote schok. Zij hadden tot dan toe de overtuiging gehad dat de mens in het centrum van de kosmos stond. En zij hadden daarop ook hun gehele levensovertuiging gebouwd. En nu bleek dat ineens niet het geval te zijn. De theorie van Foucault kan men verduidelijken door vast te stellen dat hij eigenlijk met betrekking tot de cultuur een soort van Galilei-standpunt inneemt. Immers met name sinds de tijd van Galilei heeft men eigenlijk, wat de cultuur betreft en de maatschappij, gedacht dat de mens daar wel in het centrum stond. Hij heeft ze tenslotte gemaakt. En Foucault ontkent dit. Niet het subject telt in de cultuur, zegt hij, maar de structuur, het algemene. Iets wat op zich al te begrijpen is, als men bedenkt dat de regels volgens welke men zich gedraagt voor verreweg het grootste deel al uitgevonden waren voordat men werd geboren. En dat de naam van de uitvinder ons volstrekt onbekend is. Nu kan men Foucault met Galilei vergelijken, maar in een ander opzicht kan men Chomsky ook met Galilei vergelijken, omdat hij in de taalwetenschap, de linguïstiek, zijn vak, een geweldige revolutionerende werking heeft gehad over de gehele wereld. Chomsky heeft in de linguïstiek een ware omwenteling veroorzaakt. En het interessante is nu dat de theorieën van Chomsky in precies de tegenovergestelde richting wijzen als de theorieën van Foucault. Chomsky zet het subject veel meer in het centrum. Bij de confrontatie dus van deze twee geheel verschillende denkers is het verder goed om te bedenken dat zij beide ook erg verschillend werk doen. Foucault is een cultuuronderzoeker, Chomsky is een taalonderzoeker. Of nog anders gezegd, Foucault interesseert zich erg voor de geschiedenis van de wetenschappelijke taal. Chomsky interesseert zich erg voor de taal die we gebruiken, de dagelijkse taal. Het is op zich interessant, en misschien ook niet toevallig, dat het debat tussen deze twee pas echt fel en spannend wordt in de tweede helft als het gaat over de politiek. Toch is het geloof ik goed dat er een stuk theorie aan vooraf gaat. Want in een discussie over filosofie en maatschappij gaat het er tenslotte niet om welk toevallig politiek standpunt bepaalde denkers innemen, maar is het natuurlijk van groot belang om te zien vanuit welke argumenten of ze dat zullen doen. Het is misschien ook wel leuk dat deze discussie plaatsvond in de hal van het auditorium van de Technische Hogeschool in Eindhoven. Een discussie namelijk tussen twee filosofen, twee onderzoekers, wier werk zich kenmerkt door een grote precisie, een grote gedetailleerdheid en ook een grote helderheid. En verder vond ik het wel symbolisch dat het plaatsvond in een ruimte met veel glas. Binnen- en buitenwereld liepen door elkaar. Tijdens de uitzending zag je het verkeer buiten rijden. Symbolisch inderdaad omdat de relatie tussen binnen- en buitenwereld voorop staat in het eerste stuk van het 4e filosofendebat over menselijke natuur en ideale maatschappij. Ladies and gentlemen, welcome at the 4th debate of the International Philosophers Project. Tonight's debaters are Mr. Michel Foucault of the Collège de France and Mr. Noam Chomsky of the Massachusetts Institute of Technology. Both philosophers have points in common and points of difference. Perhaps the best way to compare both philosophers is to look at them as mountain diggers working at the opposite sides of the same mountains with different tools without knowing even if they are working in each other's direction. All learning concerning man, ranging from history to linguistics and psychology, are faced with the question whether in the last instance we are the product of all kinds of external factors, or if in spite of our differences we have something we could call a common human nature by which we can call each other human beings. So my first question is to Mr. Chomsky, because you, Mr. Chomsky, employ often the concept of human nature, and even in this connection you are using terms like innate ideas and innate structures. Which arguments
can you derive from linguistics in order to give such a central position to this notion of human nature? Well, let me begin in a slightly technical way. A person who's interested in studying language is faced with a very definite empirical problem. He's faced with an organism, a mature, let's say, adult speaker, who has somehow acquired an amazing range of abilities which enable him in particular to say what he means, to understand what people say to him, to do this in a fashion that I think it's proper to call highly creative. Now, the person who's acquired this intricate and highly articulated and organized collection of abilities, the collection of abilities that we call knowing a language, that person has been exposed to a certain experience. He has been presented in the course of his lifetime with a certain amount of data, of direct experience with the language. And we can investigate the data that's available to this person. And having done so, in principle, we're faced with a very clear and a reasonably clear and well-delineated scientific problem, namely the problem of accounting for the gap between the really quite small quantity of data, small and rather degenerate quantity of data that's presented to the person, to the child, and the very highly articulated, highly systematic, profoundly organized, resulting knowledge that he somehow derives from this data. Furthermore, even more remarkable, we notice that in a wide range of languages, in fact all that have been studied seriously, there are remarkable limitations on the kinds of system that emerge from the very different kinds of experience to which people are exposed. Well, there's only one possible explanation for, what one can say in a rather schematic fashion, for this remarkable phenomenon, namely the assumption that the individual himself contributes a good deal, an overwhelming part, in fact, of the general schematic structure and perhaps even of the specific content of the knowledge that he ultimately derives from this very scattered and limited experience. That is, to put it rather loosely, the child must begin with the knowledge, certainly not with the knowledge that he's hearing English or Dutch or French or something else, but he does start with the knowledge that he's hearing a human language of a very narrow and explicit type that permits a very small range of variation. And it's because he begins with that highly organized and very restrictive schematism that he's able to make the huge leap from scattered and degenerate data to highly organized knowledge. And I would claim then that this instinctive knowledge, if you like, this schematism that makes it possible to derive complex and intricate knowledge on the basis of very partial data, is one fundamental constituent of human nature. But then I assume that in other domains of human intelligence and other domains of human cognition and even behavior, something of the same sort must be true. Well, the collection of this mass of innate schematisms, innate organizing principles, which guides our social and intellectual and individual behavior, that's what I mean to refer to by the concept of human nature. Well, Mr. Foucault, if I'm thinking at your books like Histoire de la folie et Les mots et les choses, I got the impression that you are working on a completely different level and also just with an opposite aim, opposite goal. If I'm thinking about the word schematism in relation to human nature, then you are just trying to work out that there are several periods, several schematisms. What do you think about this? Well, if you permit, I will answer in French because my English is so bad that I would be ashamed to answer in English. Là, il est vrai que je me méfie un peu de cette notion de nature humaine. Mais je m'en méfie pour la raison suivante. Je crois que parmi les concepts
parmi les notions dont une science peut se servir, il y a évidemment des notions qui sont d'un niveau, qui ont une élaboration, qui est une fonction différente. Par exemple, prenons le cas de la biologie. À l'intérieur, dans le domaine de la biologie, vous avez des concepts qui sont plus ou moins bien établis, comme le concept de réflexe. Bon. Et puis, vous avez d'autres notions qui sont en quelque sorte des notions périphériques. Des notions périphériques qui ne jouent pas un rôle en quelque sorte organisateur à l'intérieur de la science, des concepts qui ne sont pas des instruments d'analyse, des concepts qui ne sont pas descriptifs non plus. Ce sont des notions en quelque sorte qui servent simplement à indiquer des problèmes ou encore qui servent à indiquer des domaines d'objets à étudier. Prenez par exemple, il y a une notion comme ça qui, je crois, été très importante dans l'histoire de la biologie. C'est tout simplement la notion de vie. Bon, au XVIIe ou au XVIIIe siècle, les gens qui étudiaient la nature ne se servaient pas du concept de vie. Ils classaient les êtres naturels, qu'ils soient vivants ou non vivants, dans une espèce de grand tableau ou de grande hiérarchie. La vie était une notion dont ils ne se servaient pas et dont ils n'avaient pas besoin. Et puis, à la fin du XVIIIe siècle, un certain nombre de problèmes se sont posés, comme par exemple les problèmes de l'organisation intérieure de ces êtres dont on avait fait la classification. Ou bien encore, avec les progrès du microscope, le microscope d'Amici, on a vu apparaître tout un tas de phénomènes qui n'avaient pas été jusque-là encore perçus et dont les mécanismes, dont le fonctionnement n'était pas encore clair. Les progrès de la chimie ont fait également apparaître les problèmes concernant les rapports entre les réactions chimiques et les processus physiologiques de l'organisme. Et voilà que tout un domaine d'objets est apparu, domaine d'objets absolument nouveau pour le biologiste, et c'est cela qui a été appelé la vie. Et la vie, c'était une notion qui servait à indiquer le champ des objets et des domaines nouveaux que la science avait à parcourir. Bon, et je dirais, comme ça, en historien des sciences, si vous voulez, que la notion de vie a été un indicateur épistémologique, un index des problèmes à parcourir, et je me demande si on ne pourrait pas dire la même chose de la nature humaine. Foucault vergelijkt dus het begrip menselijke natuur van Chomsky met het begrip leven in de biologie en in de geschiedenis van dat vak. En hij doet dat omdat hij dat begrip menselijke natuur eerder ziet als een aanwijzing voor een onderzoeksprogramma dan als een aanwijzing voor het feit dat de mens uit zichzelf zo verschrikkelijk veel klaar zou kunnen spelen. Voor hem is dat begrip menselijke natuur eigenlijk een soort van wetenschappelijk boodschappenlijstje en niet meer dan dat. En Chomsky wil dit wel accepteren als maar duidelijk is dat vakken als biologie, fysiologie en neurologie voorlopig nog helemaal niet over de middelen beschikken om die menselijke natuur en dat taalvermogen adequaat te kunnen beschrijven. Vrij vroeg is het debat zo aangeland op een punt waar het gespreksleider elders de grootste moeite zal kosten om de partners met elkaar in contact te houden. Voor een deel ligt het natuurlijk aan de taal die ze spreken, maar voor een veel groter deel ligt dat aan het feit dat Chomsky en Foucault ieder in een verschillende denkwereld zitten, zodat hun begrippen heel gemakkelijk langs elkaar heen glijden. We krijgen eigenlijk het merkwaardige schouwspel te zien van twee breinen die gelijktijdig aan het denken zijn en om de beurt een begrip oppikken uit het betoog van de ander, om dit begrip dan vervolgens te belichten vanuit hun eigen denksysteem. Daarbij speelt dus voor Chomsky een grote rol dat begrip creativiteit, waarover nu een heel groot stuk van het debat zal gaan. Voor Chomsky is creativiteit eigenlijk een kenmerk van alle mensen. Iedereen werkt ermee. De verkeersdeelnemer, die ter plaatse in een onverwachte situatie moet gaan bedenken wat hij zal doen. De opvoeder, die niet terug wil vallen op autoritaire gedragspatronen en tegenover een lastige pupil